Welkom in Marta's atelier. Vandaag teken ik een landschap in pastel, waar je dus 3 volumes hebt. Dit hier het eerste volume. Daarachter zit een tweede volume aan bomen. En dan in de verte zit hier nog een derde volume. Je ziet ook een verschil in groen. Je gaat van lichtgroen, middengroen naar een soort blauwgroen. En dan heb je ook hier een paadje in het licht, een lichtvlek en dan natuurlijk het gras. Ik heb reeds een onderschildering gemaakt met roden. Waarom rood? Omdat rood een complementaire kleur is van groen. En ik heb de 3 volumes van het landschap hier aangegeven. Daarna ben ik er met water over gegaan. En dit is nu volledig droog. Op hier en daar nog wat poeder die blijven zitten is op het papier. Het papier dat ik gebruik is dus Canson Mitaine Touch. Het is een papier van 350 gram. Dit wil dus zeggen dat je het niet moet opspannen, dat je er zo met water kunt op werken. Het geeft ook een microschurend oppervlak, dit wil zeggen een soort zanderige structuur. En dit icoontje wil zeggen dat je er met water kunt op werken. Aangezien dit hier tamelijk donker is, kan ik daar eventueel nog eens met zwart overgaan. Dus dit neemt hier licht op. Dan kan ik eventueel nog met rood eventueel kan ik daar nu terug met water overgaan, wat ik nu niet ga doen. Maar het kan natuurlijk wel. En dit wordt
Deze opzet heb ik gedaan met soft pastel van Staedtler, die een klein beetje harder is dan de pastels die ik nu ga gebruiken. Dit zijn hier pastels van Bloks. En je ziet, ik heb een hele range aan groen, roden en gelen, wat ik natuurlijk heel goed kan gebruiken hier in het landschap.
Ondertussen zijn we een dagje verder. Ik heb het eventjes laten rusten, dat doe ik altijd. En ik ben tevreden over dit hier. Ook mijn ondergrond vind ik goed. Waar ik wel nog wil aan werken, dat is de boom die hier vooraan staat. Die heeft nog wat nodig. Dus ik zal opnieuw wat groen bijvoegen. En dit mag een beetje schaduw zijn. Want ik vind dat er nog niet genoeg schaduw in de boom zit. Dus dat gaan we op die manier oplossen. Pastel is echt een fantastisch medium om mee te werken. Wat je nodig hebt, dat zijn krijtjes en een blad papier. En uiteindelijk is het alles. Wanneer je nog pastel moet aanschaffen, dan raad ik aan om niet te volledig of niet de goedkoopste en ook niet de duurste aan te schaffen, maar ergens een middenmoot te zoeken. Je hebt heel dure pastels. Je moet maar eens kijken naar alle online winkels. Is dit nodig? Och ja, misschien. Als je echt heel professioneel wil gaan in pastel, misschien wel. Maar het materiaal doet ook niet alles. En de hele dure zijn heel dikwijls heel zachte pastels. En zoals je gaat merken, zeer zachte pastels zijn soms heel moeilijk te bedwingen. Wat je minder hebt met harde of hardere. En minder dure pastels zijn over het algemeen ietsje harder. Dit zijn hier nu bloks. Bloks zijn niet de goedkoopste, maar zijn van heel goede kwaliteit. Maar ik heb ook Rembrandts en ik vind die ook zeker de moeite waard om te gebruiken. En zeer bruikbaar. De bloks zijn ook niet zo zacht. En uiteindelijk heb ik liever minder zachte pastels. Maar dat is een keuze natuurlijk. Oké. En nu wil ik daar nog een beetje lichte groen in.
Zoals je ziet kun je heel los werken. Ik werk echt wel losser met pastels dan met verf. En pastel is naar mijn idee een tussenstap tussen tekenen en schilderen. Je hoeft je ook niet druk te maken over techniek, over vet over mager, of de voorbereiding van je canvas. Het is eigenlijk heel of tamelijk direct. Ziezo. Ik denk dat ik het hierbij laat. Ik kijk nog eens op de video, want gisteren heb ik gezien, of heb ik gekeken naar hetgeen ik getekend had. En op scherm kwam het geel er nogal fel uit, wat ik niet heb in werkelijkheid. Dus het geel in werkelijkheid zit heel mooi in harmonie met de rest van de kleur, wat ik niet weer vond op de video. Misschien hier nog ietsje donkerder. Ziezo, beste mensen, dat was een landschap of bomen in pastel. Hopelijk vond je het interessant. Probeer het ook eens. En tot de volgende. Dag!